Voor een goede mondbehandeling gaat u naar Dental Care. Dental Care gevestigd aan de Linnaeusstraat in Amsterdam-Oost. Deskundig en ervaren in tandcontroles, tandenbleken en spoedbehandelingen. Bel of kom langs voor een consult. Dental Care, kwaliteit, garantie en zorg van uw gebit. Onze professionals staan voor u klaar. Cultuur TV, Alston Sana Young is signing in. En zoals u weet, dan gaat het vandaag omtrent Robin Hood. En wanneer we praten over Robin Hood, dan hebben we over een elftal. Want toen weet ik elftal, dat betekent op het veld hoor. Maar het team na Moros, maar de Isabito in dat team. En van hieruit feliciteren we Robin Hood met hun overwinning. En de mannen Amoro Tranga team voor het Caribisch gebied. Petje af voor jullie en ook toe die coach. En alle de mensen snap bakken Robin Hood. Maar we gaan nu een beetje over straat om aan de mensen te vragen. Van de maar even een waardering. Want eigenlijk wanneer je hebt gepresteerd, dan kies een waardering ook toe hier zo in Suriname. En je hebt bepaalde mensen die zeggen van ja, Isabi, de man ik de man naar een tourbus. Isabi, is dat alles? Stopt het daarbij? Of is er een plan voor ze uitgezet? Isabi, en het zijn jonge jongens. De vraag is ook, de man die moest door in een nationaal team. Weliswaar weten we een nationaal team, daar heb je dat de man go piki. Maar misschien kan het ook anders dat de man tak hier in Robin Hood otro een nationaal team. Maar geweldig hebben ze dat gedaan en we gaan over straat en we gaan nu even luisteren naar de reacties. Sa de man moest doen, de man kies osso, de man kies wagi. Want amoro belangrijk man, die heren moeten gemotiveerd zijn. Isabito en een motivatie nou amoro belangrijk sani. En daarom van mijn kant uit ook, alle den kijkers voor mij de volgers Cultuur TV hopen we echt dat de overheid SVB, dan ook toe het bedrijfsleven investeer in Robin Hood, zodat we verder kunnen. Want nu als je de man play aan Messi, dan de man dat hij. En de man play. Hypocrisie, arrogantie, valse sympathie voor de kolonie. De pruik opgezet, hup naar het pakket, alles ervan is het vet, la la la, la la la. En we staan hier ook met Rasta en zoals ik eerder heb aangegeven, dat we ook een reactie voor a people te eigen about de overwinning voor Robin Hood. En Robin Hood noemen we naam een tranga team voor Caribisch gebied. Is dat toch? Dus van wat kan even een waardering, even een prestatie, dan een coach, van je extra naar man tak toch door Sofara. Nou, ik ben blij, mijn breedte die de man. Snap je, op de eerste plaats. Toch, maar wat ik toch wil zeggen is van Upor de man. Ja toch, unofredef gidema amoni. Geef die mannen geen SRD, geef ze US en euro. Wat verdiend moet worden. Zelfs in het buitenland, alla de man, ik kies de money de mij draai. Toch upor de man. Want na sandat ik hoor ook toen naar baka a geldzucht. A geldzucht. Gidema amoni. Mek de man je oppo, mek de man doe sa de man doen. Wat als ik wat moet zeggen hoor, zie ik mijn Surinaamse nacho. En ik geloof Taki, de boyo doen. Robin Hood? Robin Hood gaat het doen, want de man apwan wil. Ja. Dat de man doen. En het team geeft de ook toe hè? At de een de man je shit toch safe zat toch. A overwinning dikba. Voor een jaar is go met trajari schrikkeljaar. Dat Yoshiwa heertras aan baka. De boyo chare wakama se moeten die mannen betalen. Hoe give de man de money. Hoe give de man jari. Hoe zet de man tori give de man. Make de man vierde refile kwa prins. Wat a waarderen sa de trama ekis na trakondre. Toch? Na sem waarderen dat hem give de man make de man oppo. Want hoe ab de man van ode. Nooit srana no ma feno a san fens refi. Dat hoe dan? Wat probleem de een pressie, dat betekent geldzucht. Je denkt dat het huidig bestuur ja, zo SVB, SVB ja, Surinaamse voetbalbond, de man Jukwa, ik denk dat de man in staat voor dit soort sandi sigi Robin Hood. Ik denk het niet hoor. Toch? SVB is SVB. En wat SVB de jaren geleden heeft gedaan, wat misdrijf met playbal.
Toch? Isabi toch? Mi play bal, mi play gi Sarona. Isabi toch, mi play Chinso gi national. Isabi pemik mo posere na receive toekomst passie. Alas masabi. Begrijp je? Maar SVB, mi play bal na nga soso voetbal. Ja toch? Maar toch uorgo door, oké, toch uno be kies be ap van oudu. Daarom ik om me maar vallen weg toe. In een systeem. Isabi? Ja. Dus eigenlijk je attackie aan motivation de van oudu. Isabi je vindt dat bedrijven ook te moeten snappen de man. Isabi support dat business. Ja, de man power de man. De man investeren. Minusap fado kisa uitkomst bakken, maar power de man. Wie kan het doen? Ja. Snap je? Kijk, dat ik het al. Zo het boskopo ibe abgi Robin Hood en koko tapa coach. Van even naar prestatie van coach Serefi. Ja. Omdat een coach nou een massa oleri sa je moest doen. Toch? Een pastor is een coach. Je leerkracht is een coach. Toch? Je hebt mensen nodig die met jou kunnen praten, de motivatie kunnen geven. Dus je hebt altijd een coach nodig. En if de boye teki, leksa mishitanga no, dan mishitak de man making. En met big up Robin Hood. Ja man, big up Robin Hood. Me want je kan maar zien toch hier. Hey, Paco heeft altijd van zijn woorden. Sa eigenlijk aan mijn No hoor not low, tambri binu srefi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Hey, Paco heeft altijd van zijn woorden. Sa eigenlijk aan mijn seki kondre. Fa ilo ba waardering voor Robin Hood. You see like waardeer de man moro want die de man sanga tourbus para comité jaso. Isabi vind je dat genoeg voor ze? Het was tof. Ja man, dit me saja we je tak jong je tak wel libi wan ko ina kondre de man cha libi kon no dit me sa miski da this ma big up the man u breiti basi ay Robin Hood altijd naar Robin Hood maar sansa de man do no de dat je tak de man seka kondre even de man seka kon no even de man seka kondre de man je tak moro san kamsa maar de man sang moest power de man like Abraham so me begi luan luku FIFA trewe dalagi FIFA trewe dala de mo trewe dalagi de man deze toernooi disi dus me begi no go teka dala de gi de man sarana money bo de man also want is sapta kila yang money na you abati mila yang money dus big up the man mistif soon serif da ini big up the man is dat de man abawel de man abawel bijna 20 of 50 play de man play yes she talk yes I goalie big up the man big up the man de baka de man Abraham no she de malek comedy want to zap takadala de me verdien no te kadala de gi de ma SRD gi de ma jari want you chamoni usabi wa NDP to usabi no me krabiera ala vazie dat me abif takiera go big up the man we big up assistem to ma sabi op kima sa de data pastrati to we rif na mapinato lo kora sadra ala de na tapastrati we de sukmoni sabi ma fa odu una abno assistem ne sabi boni nego ikando sa iwan mais revejita anego sabi des we har o men shweti drai lotu ma tok anego wan gran go to srefi no man baita lek fa be bay mora fosi lukuja tay dema tay mek des refiere dala fa ife na prestatie voor bin voor su gota pa hosoltori boy met tay giere asan boy men loben wreet mi loben fala ki sabi to big up ala de man di be na prester a prestatie sa fatok big up ala de man tu want asan boy a for wonder mere mistak her kondre bria en her kondre briti en misrefi mi jumpo op to mistak no wansane go aan de gang is sabi to mi bigelu ko mistak no
na de man voor constra na time ko de man wini sa fato kan briti en mi wani taki le famille we taki de man set de man tori mek de man set de man tori lu ko ja mek de man set wan plan gi de man pe de bal mai tang pe hek bu mede pe meit ne go mit de man unity. isa fato mek de man set wan her unity gi de man en mek de man gi de man US mek de man ook mek de man ook kleiner de man mek de man so de man sana US want te ook wat rakondre de man masap sana US san fa 1 miljoen US voor je gebruiken voor je spanning isa fato dus mek de man ook tapu ayanga bepaalde sani na kondre disi mek de man ook play like ik strana na 17 kondre dat want aki de acteur mi man uno de acteur yere mi man so langa yap ay nanga mo fotok nanga yesitok nanga futu tok mi man no mek no man tapi ay giere man ala man na man fe en te je play a bal toe im sap taki no de na gisra na ye doing na gi igi kondre ye doing isabi tok da ala de mai na team mu appel speki gi de srefi saka fasi isabi tok mek de man do na leti fasi en mi lop fa de ma winiere mi lop fa de ma wini falek l'extra na ma om dat sang je staka kondre tranga door a president systeem ba lek fo gwen tak bepaalde santa pati a model disi de staki de staki tok serefi a prestatie mooi. Mi loben falek jongen. Mi loba prestatie falek van de man doen. Ja man. En de man tan horen go doro de man tan doen. En dan man sang no sab if na coach voor de man of a visman voor de man. Me kan man tan doen bungi de man. If na wagi de man abi. Want alla de man ab de matok, alla de man ab de gezin tok. Dus mek de man preseri voor a prestatie sa de man do. Nanga amuiti sa de man mek gisra nang. Isabi tok. Mekano de tak mek de man play no de da bakate de man doro 50 da de man no de no oso. De man staka so maro play balion. Moro betro be da bauroko. Maar dat dan no optie. Sabi tok want altijd met tak talent en mek money. Dus if nanga talent de man kaguda kondre, mek de man go te kagudu koyon. Mek de man go laibal lek Messi te gudu koyon. Ja tok. En de man mitanga Messi tu. Messi mredi strena umitangeng. Isabi tok, waba bribidati en wodoro. Ja, is jullie de man Messi refi if de man na kengo doro de man kan met Messi. De man kan met Messi on. In barika nu een veld na alama i go tap a veld tok. En da u kan met alsnog. Isabi tok. Ja maar no. We voorstellen Robin Hood ook toe. Ja, en fa je atori voor Robin Hood kom go tapa apis dat imali i juken kong. Vijf en waardering voor Robin Hood. Je ziet de man dat kan voor een nationale selectie. Want meestal je tak ja de man voor Holland beko. Une broko de man hè. Isabito de man voor Holland beko maar de man echa rugo moro fara. Isabito one nacho team. Fa i loba prestaties sa de man liever. Mi lobe helbong na nef tamoshi na yasa kare ko na tamoshi maro na karakter ulobe altijd. En uno we mek moiti. Sana altijd we mek moiti. En uno mek moiti, uno ma konfara. Zolang je mek moiti e konfara. Ja. Maar zolang je mek moiti, dika de no de mam do moiti, uno amonide. Da une mek de man goroko. En we pay de man mek de man roko di uno. De man af goroko, we pay de man le voetballer. Isabi toch? We pay de man af goroko, we pay de man mek de man zet de roko. Isabi toch? Le voetballer de toch? Ala dit ko na voetballer. Betaald voetbal. Betaald voetbal. Maar umor de man atire we pay de man af roko. Ja. Adat de man adat moet de man roko. Ja. Adat moet de man roko. Mek de man pay de man, de chitak tanay kong. Ja. Big up, altijd. Ja, coherent apa topic dati ifayere a Robin Hood da wago tapantra topic no de. Isabi usually sarana man de berate
voor investeren in een model like van je geven aan tak de man pai de man. Wat u beshi brunsi bedwen brunsi be bij wakiki de man wala sotsani intermungo tapu. Maar is like a bestuur sa de ja huidige bestuur de man de in staat voor de wata autoriteit. De maast, ik wil nog aan het taki, de maast staat, maar de staat moet doen. Omdat ze staan, amoni de. Wat die man toch, in een contract toch, amoni de, hoe bij de man, hoe de maast de roko. Mosori was er, hè? Mosori was er. Zolang de kwam maar zeggen, mi braja zo toch, de bij de man, de auroko de tap de man, de auroko bo. Is dat dan lagi toch mi braja? Manu, zei ik lesa. Wij zijn Suriname toch, en hoe de tiso na baka even. Ja. Maar op ons servie. Ayeye, hoe staan nou open? Zij nog open, omdat hij naar de man zei dat hij kon rijden. Dat de man dat big up uno, of de man dat big up uno, dat wij trangen. Is het dan met dat dan? Of de man dat big up uno trangen. Asana money etaki ere. You know, never. Asana money etaki, na money etaki. Zolang ya money, ade money, zolang ya money ye big up. Yeah. Maar die voor de money no op you. Maar zolang amone pai, zolang ya ba money toch amone pai. Yeah. Je zet de informatie kom, na de man misrang. De man zet de tori na voetbal. O waka. Ja. Sabi toch? Ja, en sa even voor a coach refi, isabi met my pray sama no de isabi isitak mga sarana coach, isitak ama prester mooi alasani ama kan teke over in a nacho team. Ik ben een echte boom, omdat hij mij power servie, omdat una wang un power servie, omdat una sarana un respect servie, en to respect servie, umoro se boom, leki sarana da owaka. Ja. Begrijp? Mino kori, omdat saya tak commitment. Dat moet je presteren. Taki na ngadu, na dindu. Mek je go fara. Ja. Meneer, pego. Oh, no, me go naar mevrouw naar me komen, weet je waarom? Omdat nou de na cultuur san me kon toejassen, weet je wel. Ja, maar daarom dat ik me zeven geesten mee, want ik zag taxi die geesten bolan aan bakken, weet je wel. Dus nu dat je me geven geesten mee, maar jullie zijn cultuur.com. Cultuur TV, meneer. Oh, cultuur TV. Oh my god, oh hier komt Dada en Daldau, toch? Daldau, hè? Jawel, meneer. Oh my god, look dat vloeken van mijn kont op TV. Nee, ik ben sorry hoor, is helemaal belachelijk wat ik deed. Oh, helemaal, yo. 240 jaar na zijn mysterieuze dood komt deze verzetsheld opnieuw tot leven in Bonnie the Musical. Bonnie the Musical vertelt het mythische levensverhaal van Bonnie en zijn strijd tegen slavernij in Suriname. De première is op 25 november, onafhankelijkheidsdag van Suriname, in het Delamar Theater in Amsterdam. Daarna trekt Bonnie the Musical langs diverse theaters dwars door Nederland. Voor ticketinformatie kijk op bonniethemusical.nl. Als zij de zoen laat zien, wie de botte veld, wie is hij dan? Stay tuned, Cultuur TV. Onom nee de schoto kwalik te de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn aan de ino atoso. Na teu abiwang. Gedemotiveerde verpleegkundige of een gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki. De ma ab money. Nou, voor de gek, kan mij storen voor de kerk. Je moet ook zo voor jou, mijn vriend. Nou, vliegende president. Maar de lasterverkrachting, Sameshi Jaina Kondre. Nou, zo kerkie, man. Luko Cultuur TV traga. Milo big pale wat ala de me luka programma di. Zodra a televisie me esuku bos. Me op een boot traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mote unu na man van het jaar.